raad. We zijn daar raadslid om de bekommernissen die soms meegegeven worden om die te vertalen. Ik zeg niet dat anderen dat niet kunnen doen, omdat jullie die daar nog niet krijgen, voor alle duidelijkheid. Maar de beide inkomstenstraat werd, zoals heel wat straten, eraangelegd. Dat gebeurde in 2010. En daarbij werd er geopteerd om de straat eigenlijk, de straat zelf op zich te versmallen, een verkeersdrempel te plaatsen en een land- en loszone te plaatsen tussen de nummers 17 en 25. Aanpassingen om op die manier het wooncomfort in de straat te verbeteren en alles om het verkeer daarachter te doen. Maar enkele bewoners uit de beide inkomstenstraat hebben mij gemeld en ik heb dat ook ondertussen zelf ook natuurlijk vastgesteld, wie daar rondrijdt of doorrijdt of passeert, die ziet dat ook, dat wooncomfort in het gedrang komt omdat er regelmatig verkeerd geparkeerd wordt. Men parkeert gewoon op die voor de paaltjes die er voorzien zijn, half op de stoep, nog half op de weg. Men ziet dat dus blijkbaar als bijkomende parkeerplaats. En dat zowel door mensen die daar bezoekers zijn, zal ik zeggen, van gevestigde handelszaken, als ook mensen die daar naar school gaan bezoeken of hun kinderen afzetten. Soms komt het daarbij zelfs ook tot schermutselingen, helaas, vanwege die situatie. En die situatie van nummer 18 tot 24 is problematisch, dus waar men tijdens de jaren heeft gekozen voor een verbreding voor het voetpad. Men gebruikt die zone dus eigenlijk om op de stoep, half op de straat, om te laden in de losse voor de deur of voor iets anders. Of men gaat even parkeren en gaat een boodschap doen achter de hoek. En dus de facto ontstaat daardoor zogezegd een extra laad- en loszone of zelfs een extra parkeerplaats. Ik heb het ook zelf gezien dat daar auto's gewoon staan zonder knipperlicht, zonder iemand in de buurt. En die zijn dan gewoon weg in die chauffeurs. Ik neem aan dat u ook op de hoogte bent van deze problematische situatie in de inkomstenstraat. Mijn vraag is dan vooral ook welke acties u gaat ondernemen om concreet aan die situatie iets te doen. En parkeren op het voetpad is sowieso uit een boze. En het is niet omdat die paaltjes daar op die manier staan, dat en het nog mogelijk is om er alles op het voetpad te staan, dat men dat moet doen. Men brengt mensen, voetgangers en fietsers ook in de problemen. Achter het district stuurt dan ook wenselijk om op het voetpad andere ingrepen te voorzien, die paaltjes ofwel te verzetten of wat dan ook, om te zorgen dat dat niet meer gebruikt wordt als laad- en loszone. En zelfs is de suggestie, maar er kunnen ook andere oplossingen zijn, om daar een parkeerbeugel te plaatsen. Dus dat is een beugel zoals je die ook soms ziet voor openbare gebouwen of andere gebouwen, waar dat de eigenaar of degene die daar moet parkeren heeft daar een sleutel van, dat vraagt, zodat hij daar in kan uitrijden. Tenzij dat er andere aanpassingen mogelijk zijn, het maakt eigenlijk niet uit als de situatie dan maar opgelost geraakt. En als de voetgangers en fietsers maar niet in de problemen komen en als daar geen auto's en vrachtwagens staan die daar de hele tijd staan, die draaiende motoren staan op dat voetpad, dat is ook heel storend voor de bewoners die klagen over geluidsoverlast. Christine Mateusen, u mag hierop reageren als u graag van voren Ik dien in de eerste plaats de interpellatie met mevrouw Lange bij te treden, maar als dagelijks gebruiker van deze straat niet enkel het probleem fout parkeren en woonwortels aanhalen, maar ook meer de verkeersveiligheid in vraag stellen. En vooral de verkeersveiligheid van voetgangers en fietsers. Het door mevrouw Lange aangehaalde foutparkeren is niet enkel ter hoogte van het huis nummer 17 tot 25 en het verbrede voetpad, maar onder andere ook ter hoogte van het huis nummer 8. Aldaar bevindt zich een poortje voor de hulpdiensten toegang verleend tot de school. Ook de gehandicapte parkeerplaats ter hoogte van huis nummer 59 is constant ingenomen door foutparkeerders met aan de hoge wagens die niet voorzien zijn van een geldige handicapkaart. Het foutparkeren ter hoogte van nummer 17 tot nummer 25 heeft nog andere gevolgen dan enkel het innemen van laad- en losplaats van de daar gevestigde bouwmarkt. Aangezien leveranciers en cliënten van deze handelszaak door foutparkeerders elders parkeerplaats dienen te zoeken, is de uitbater in sommige gevallen verplicht zich met zijn forklift
op de openbare weg te begeven. De forklift is niet voorzien van nummerplaten en dus ook niet ingeschreven en verzekerd om zich op de openbare weg te begeven. Wat als er een ongeval zou gebeuren? Zelfs enkel met stoffelijke schade. Het probleem van het innemen van het parkeren op de stukken waar het voetpad verbreed is in sommige gevallen de enigste oplossing voor de andere handelaars en bedrijven die zich in de Blijde-Inkomstraat bevinden. Daar zij enkel kunnen laden en lossen door gebruik te maken van het verbrede voetpad. Het zou niet meer dan normaal zijn moesten deze bedrijven ook een los- en laadzone kunnen verkrijgen, indien zij dit wenselijk achten. Ik spreek hier dan voor het magazijn van Elektrohandel Roma in het nummer 18, metaalconstructiebedrijf in het nummer 20, schrijnwerkerij in nummer 29 en de markthandelaar die zijn magazijn heeft in nummer 33. Tevens zijn er in de Blijde-Inkomstraat verschillende bewoners wiens woning verwarmd wordt door middel van huisbrandolie. Door het versmallen van de straat heeft dit tot gevolg dat bij de levering van huisbrandolie de straat volledig geblokkeerd staat voor 20 tot 30 minuten. Eveneens is door het versmallen van de Blijde-Inkomstraat deze straat omgevormd tot een van de onveiligste straten van Borgerhout voor fietsers. Tijdens de vorige legislatuur is de Blijde-Inkomstraat meermaals aan bod gekomen aangaande de aanleg van een fietspad. Dit is er niet gekomen. Niet tegenstaande is er langs beide kanten voldoende plaats kon voorzien worden voor minstens 1 fietspad. De ruimte die fietsers in de versmalde straat nu hebben is zeer beperkt en het is verwonderlijk dat er naar mijn weten nog geen ongevallen gebeurd zijn. Door het omvormen van de Blijde-Inkomstraat tot een beperkt inrichtingsverkeer is fietsen in tegenrichting toegelaten, maar 1 fietser in de juiste rijrichting en 1 fietser in de tegenrichting. Plus een voertuig is dit onmogelijk zonder ongeval. Kan u de fietsers kwalijk nemen dat zij het voetpad gebruiken voor hun eigen veiligheid, maar op deze manier dan weer de veiligheid van voetgangers en kinderen in gevaar brengen. Mijn conclusie en deze van vele bewoners over de heraanleg van de Blijde-Inkomstraat is op zijn minst een foute inschatting te noemen en verplicht mij ertoe het huidige bestuur te vragen op welke wijze en op welke termijn de bestaande problemen kunnen aangepakt worden. Zijn er nog andere fracties die wensen te reageren? Nee, dan gaan we naar het college. Dank u, voorzitter. Dus de overlast in de Blijde-Inkomstraat, zoals mevrouw Langerie aangeeft, is er geregeld parkeeroverlast. In deze straat heeft dus een aantal factoren die het kunnen veroorzaken in die zin. We kennen allemaal de doe-het-zelfzaak, of men kent de doe-het-zelfzaak, dat daar die op het moment een regularisatie hebben verkregen voor het verbouwen van uw gelijkvloerse verdieping. En waar dat we van weten, of dat er moet geweten zijn, dat er een burgerlijke procedure tegen die zaak lopende is. Wij hebben ook de firma Isomond, waar ook een regularisatie in vergunning is bekomen. Dus beide bedrijven is afgesproken in die vergunning, die moeten inpanden laden en lossen. Daarnaast is er nog de zaak Roma, de drukkerij Onzia en een in- en een uitgang van een school. U begrijpt dus zelf wat een parkeerdruk dat kan geven. Maar om tegemoet te komen aan voornoemde bedrijven werd er een laad- en loszone ingepland, weliswaar met venstertijden, maar ook in gemeenschappelijk overleg. We hebben dus met al die zaken afgesproken dat er in die straat 1 plaats komt waar dat een laad- en loszone kan zijn en waar dat ze dan in gezamenlijk overleg moeten opparkeren voor te laden en te lossen. Maar op dit moment heb ik weet van 1 terechte klacht van een bewoner die niet alleen met parkeeroverlast geconfronteerd wordt, zoals u suggereerde, maar tevens nog door lawaaihinder van een nabijgelegen bedrijf. Met betrokkenen is afgesproken dat wij zijn terechte klacht overmaken aan de bedrijfsdirecteur van Samenleven. Maar een eerder gemaakte afspraak ging om onduidelijk op bepaalde redenen niet door, zodat we nu een vergaderverzoek aan deze betrokken directeur hebben verzonden. Wees er dus van overtuigd dat we deze zaak met nog meer dan gewone aandacht volgen. Nu, dus door de heraanleg, of door voor de heraanleg geregeld te vergaderen met bedoelde handelszaken en bedrijfjes, is er dus gezamenlijk en in consensus besloten om een laad- en loszone te maken door ieder te gebruiken.
La- en loszones voor ieder bedrijf zou betekenen dat een pak parkeerplaatsen gedurende afgesproken uren kan verbijten. Ik zeg niet of dat de volgstelling van NVA is, maar dat zou het logische gevolg daarvan zijn. De voetpaden werden verbreed voor meer comfort van de bewoners, maar ook om de schoonkinderen veilig van en naar de school te kunnen laten gaan. Dat is toch ook een belangrijk element, denk ik, waar we moeten rekening mee houden. Fietsers nopen automobilisten om hun snelheid aan te passen. Het bestaat niet zich te gedragen als een heer of een dame in het verkeer. Kan nog altijd, mag nog altijd. Voor het antwoord te geven aan mevrouw Langerie op haar eerste vraag. Dus we kennen de problematiek van deze straat. Enkel verhoogd toezicht vanwege de politie kan dit probleem oplossen. We kunnen de straat niet volledig afzetten met paadjes. Een beetje empathie vanwege andere automobilisten zou ook al heel veel van de overlast vermijden. Maar indien de overlast regelmatig is, dus met een regelmaat, kan er duidelijk tegen opgetreden worden. Voor uw tweede vraag, het onderhoud met de bedrijfsdirecteur, zou tot een voor alle partijen bevredigende oplossing moeten leiden. En uw derde vraag, de specifieke vraag van deze bewoner, wordt besproken zo vlug mogelijk met de bedrijfsdirecteur. En het antwoord voor mevrouw Mattheusen, de uitkomst van het gesprek met de bevoegde bedrijfsdirecteur zal een mogelijke oplossing voorstaan. Mevrouw Langerie? Ik stel voor dat ik, ofwel dat u van zodra dat gesprek er geweest is en er is een oplossing, dat u mij daarvan op de hoogte brengt. Ofwel dien ik daar dan na een tijdje nog nieuwe vragen in, maar het hoeft niet als u mij op de hoogte kan houden van het gevolg dat eraan gegeven wordt. Dan. Uit beleefdheid zal ik eerst de vraag stellen, een antwoord geven en dan daarna kan hij of ik aan u het antwoord verder geven. Ja, want ik ben ook maar uit beleefdheid zal ik dat eerst aan die meneer dat de vraag heeft gesteld kan antwoorden. Uiteraard, ik heb de vraag ook gesteld, hè, dus uiteraard heb ik er geen enkel probleem mee dat u de betrokkenen, hè, en dat zijn er misschien dat u die op de hoogte brengt, maar uiteraard kan u mij ook op de hoogte brengen of ik dien daar een nieuwe vraag in als dat nodig is, maar dat zal niet nodig zijn als u mij op de hoogte brengt. Mevrouw Christine Mattheusen. Als u repliek moet eerst. Alleen de fietsers, alleen ja, ik vind waar meneer Voorman zit, hopelijk zijn ja, oké, maar wordt dat dan niet gecontroleerd of zoiets? Wie is bevoegd voor het toezicht? Wie is daarvoor bevoegd? Missie. En wie is bevoegd voor de politie? Ah ja, je hebt het zelf dan opgegeven. Kunt u het toch doorgeven? Ik heb dat, denk jij dat ik dat nog niet heb doorgegeven? Denk dat ik nog niet zie wat die straat is? Het is aan de politie en een baas van de politie om dat in te treden. Bedankt.